Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl, p2pfinance.nl en We Love to Coach. Ik ga het samen met Amber hebben over het account bij Neo Finance van Faya, mijn kleindochter, haar dochter. Ja, daar gaan we het inderdaad over hebben. Begin dit jaar heb ik namelijk het account aangemaakt. Onder mijn eigen naam heb ik een extra rekening geopend voor mijn dochter. En daarna heb ik automatische investeringen ingezet. En we gaan eigenlijk een kijkje nemen in het account hoe het gegroeid is. We zitten nu halverwege maart. Dus we zijn nog niet zo lang op weg. Maar we gaan kijken wat er al te zien is. Even kijken. Als we dan naar het account kijken, zien we bij overzicht dat er een totaal van 2200 ongeveer is. En het rekeningsaldo is op dit moment €14,91. Dat betekent eigenlijk dat ik op dit moment niks kan inzetten. Even kijken. In totaal heb ik €2200 overgemaakt hier naartoe. Even kijken. Wat zijn de investeringen naar lening? Ja, dit zijn investeringen die zijn groter, want er zijn investeringen gedaan, er is al terugbetaald, er zijn sommige investeringen al direct teruggekomen. Dus dit bedrag is groter, omdat natuurlijk omzet is gemaakt. Dus er is een storting 2200 geweest en ja, dan zie je een belegd bedrag wat hoger is. Ja, omdat er geld terugkomt en weer terug ingezet gaat worden. En ja, dan wordt het iets groter. Dus dat is wel lastig om dat terug te rekenen. Maar je moet in ieder geval kijken naar je stortingen. Dus daar hoef ik eigenlijk niks mee. Nee, daar hoef je inderdaad niet zo heel veel mee. Op dit moment maak ik maandelijks €50 naar deze rekening over. Dus dat wordt dan weer automatisch ingezet. Even kijken. Dan zullen we eens kijken naar mijn investeringsportefeuille. Okay. Hier zien we een bedrag net iets anders dan net. Het investeringsportefeuille. De jaarlijkse rente zegt hij op dit moment 19,92. Maar eigenlijk moeten we hier naar kijken. En er staat eigenlijk dat ik 6,89% heb op deze rekening. Dat is de rente. Klopt dat? Want mijn eigen account is een stuk hoger. Ja, nee, het klopt. Het punt is, dit is een nieuw account. En de eerste 30 dagen betalen mensen nog geen rente. Je krijgt het geld en dan pas na 30 dagen ga je voor het eerst rente betalen. En dit account is pas een paar maanden oud. Dus dan lijkt het net alsof het heel weinig is. En dan na die 30 dagen moeten die mensen voor het eerst gaan betalen. En heel veel mensen, een derde tot de helft soms wel, van die mensen hebben die eerste maand moeite om op tijd te betalen. Dus die zijn een paar dagen, een week, 2 weken te laat met betalen. Dus ja, dan komt je echte rendement ineens uit op onder de 7%. Ja, als je een paar maanden verder bent, dan ga je het naar de 13, misschien wel 13,5%. Dus daar zou ik me geen zorgen over maken. Zullen we eens kijken naar beneden. Hier zien we op schema, op de ontvangen betalingen, 100% is op schema. Als we daar eens op klikken. Deze zijn nog nooit afbetaald, 0 van de 72. Maar zo te zien hoeft dat ook nog niet, want die is pas 9 maart ingezet. Dus dat is gewoon ook nog op tijd. Als ik dan even kijk naar de looptijd, als ik die eventjes omhoog zet. Kijk, hier zijn al 2 van de 84 maanden zijn al voorbij. En er is ook al op betaald, zie ik. Als we daar eens naar gaan kijken. €1,83 is betaald. Oh, dat is wel een leuke, want hier zie je dat in februari heeft hij gezegd van ik zou graag mijn betaaldag veranderen. Want de lening gaat altijd precies 1 maand daarna dat hij in is gegaan, moet je rente betalen. Maar dat kan met je loon heel vervelend uitkomen. Dus dan kunnen ze vragen of het dan alsjeblieft bijvoorbeeld 1 dag na de loonbetaling kan. Nou, en dan heb je dus als uitlenen ook weer zo'n punt, want er is niks aan de hand, alleen je krijgt later je rente. Daar betalen ze wel rente over, maar ondertussen is die lening wel weer ietsje later. Dus ook dat weer. Nou ja. Waarom was het maar 6,89%? Ja, dat heeft dan ook daar weer mee te maken. Ja, en hier zie je eigenlijk dat hij gewoon een flink bedrag heeft betaald. En hier ook allebei op de 13e. Dus deze loopt inderdaad keurig op tijd. Dus dan hier roepen de belletjes me. Zoals je ziet, heb ik nog niet zo vaak gekeken naar de belletjes. We zullen eens kijken wat dit belletje zegt. Even kijken, hier is een bedrag ontvangen. Ja, hier is wel leuk. Hij heeft op de 15e, hij of zij,
1,20 euro overgemaakt. Waarschijnlijk is dit een rekening die normaal leeg is. Daar is 1,2 euro op gekomen. Kan een rentebetaling zijn geweest of een restbedrag wat erop stond. Maar dat is te weinig. Dus toen is ze heel snel, toch nog op de 17e... voordat ze zeiden van je bent te laat, is de rest van het bedrag betaald. Dus deze is ook keurig op tijd, maar heeft ze dan in 2 keer betaald. Ja, dat is maar net hoe dat is gaan. Maar dat was op tijd, dus niks aan de hand. Ik zou willen verzoeken om even terug te gaan naar investeringsportefeuille. En dan naar dat tweede deel te gaan. Dat is interessanter, hè? Ja. Even kijken, dan zien we op schema is 87%. Die laten we zitten. En achterstallig is 12,7%. Die gaan we kijken. Hier staat nog niks, omdat het account eigenlijk nog niet lang genoeg geopend is. Ja, en jij hebt nog geen tweedehands leningen gekocht. Nee. Nou, hier zie je dan ook inderdaad een aantal leningen die dus al lopen en te laat zijn. Dat betekent, omdat het in de eerste week is, dat in veel gevallen nog niet betaald is. Soms wel is betaald. Die derde, daar is al op betaald. Deze? Nee, dat is de vierde. Dit is de derde. Maar hoe zie je dat erop betaald is? Kijk Oh, eens. hier. Oh, ja. Maar waarom staat hier dan geen... Ja, omdat hij maar een heel klein bedrag heeft betaald. Ga maar eens kijken. Even kijken. Dan moet je even, hier. Dus 81 cent en daarna 300 euro. En ja, dan kan het zijn dat het nog steeds niet het volledige bedrag is van de eerste maand. Oh ja, dat staat er inderdaad. Ja. Want bij deze zie je dat er al 1 van de 84. Dus als je dan eens kijken wat er staat. Even kijken, hij heeft hem ook gewijzigd, waar we net over hadden. Ja. Ja, die persoon die heeft gelezen waarschijnlijk van ik hoef maar 234 euro te betalen. Maar vergat dat hij de datum veranderd heeft. Dus meer rente moet betalen over die eerste maand. Want die is langer geworden. En dus is hij achter. En ja, dan heeft hij blijkbaar geen geld om die paar euro nog over te maken. Ja, dan ben je dus al achter, terwijl het maar over een heel klein bedrag hoeft te gaan. Ja, want hij heeft hier wel een behoorlijk bedrag overgemaakt. Ja. Eigenlijk, ja. Ja, maar net niet genoeg. Nee. Even kijken. Zou ik dan de looptijd... Klik ik weer eventjes aan. Even kijken. Hier een belletje kijken. Ja, deze is echt te laat. Deze is al zo laat dat hij een waarschuwing heeft gekregen van wij gaan een incassobureau in kennis stellen. Ja, dan wordt het wel tijd om op te schieten. Ja, inderdaad. Even kijken of er nog andere interessante zijn. Hier is eigenlijk nog niks op betaald. Is het dan interessant om die belletjes te bekijken? Ja, want hij heeft 81 cent. wel betaald. Dus wat het voordeel is om te zien dat hij betaald heeft, is dat het dus geen fraude is. Oh ja. Want die rekening bestaat, er stond geld op, er is betaald. Dat vind ik het voordeel. Het is jammer dat er niet meer is betaald. Maar dit vind ik dan een interessantere lening als eentje die nog helemaal niets heeft betaald. Want dat zou potentieel een fraude kunnen zijn. En daar begin ik me dan toch wel een klein beetje zorgen over te maken. Dus al hebben ze maar 2 cent betaald, dan weet ik tenminste dat er een mens achter zit. Ah ja. Kijk, ook die. Ja, en waarom zijn die bedragen dan zo klein? Omdat het mogelijk voor hun een nieuwe lening is. Of het is een nieuwe lening, een nieuwe rekening is waarop ze die rente betalen die ze moeten betalen. Dus ze hebben een betaalrekening gewoon. Mm-hmm. En dan hebben ze speciaal voor de lening hebben ze een aparte rekening geopend waarmee ze de lening betalen. En die aparte rekening, daar staat dan weinig geld op. Daar hebben ze €1 op gezet of 44 cent toen ze de rekening openden. Om te kijken, werkt het? Nou, het werkt. Het werkt. Ja. Nou ja, als 44 cent wordt verdeeld over de mensen dan... Over 80 man, ja, dan heeft de helft heeft niks. Ja, precies. Oké. Even kijken. Wil je ze allemaal langs gaan? Nee, ik denk dat er nog eentje kan kijken waar nog iets betaald is. Dat zijn de leuke, ja. Deze misschien. Een C-lening. En daar is... Ja, eigenlijk ook idem niet zo. Ja. Dus er zijn, dat is natuurlijk met zo'n nieuwe rekening is er weinig spontaan zou ik zeggen, maar weinig speciaals te zien, omdat het bijna allemaal dit soort gevallen zijn. Ja, maar als je dan kijkt terug naar mijn investeringsportefeuille, dan zie je hier dus eigenlijk dat tot nu toe is 87% gewoon al op tijd. Maar dat zijn ook de leningen waar überhaupt nog niet voor worden afgelost in deze maand. Ja. En een deel is al wel achterstallig. Zelf ben ik eigenlijk nooit zo bang voor dat achterstallige. Want als mensen te laat zijn, betalen ze toch ook rente over het achterstallige deel. En aangezien dit de account van mijn dochter is, duurt het nog jaren voordat ze het geld gaat krijgen.
Dus ik heb de tijd. Ja, en dit ziet er gewoon netjes uit. Dus misschien is het ook verstandig om haar geen achterstallige te kopen en hem gewoon schoon te houden. Maar dat is een eigen keuze die je moet maken. Maar dit ziet er gewoon netjes uit. Ik zag wel, wil je eventjes naar de derde tabblad gaan. Want dat is namelijk de beleggingen die je daadwerkelijk hebt. En dan kunnen we zien hoeveel risico je neemt. Nou, CC, C-min, CC, C-min, C. Het is allemaal C en C-min. En dat lijkt heel erg. Vind ik dat het niet zo is, omdat Faya natuurlijk nog maar een paar maanden oud is. En hier heel veel tijd is om dit te laten lopen. En C-leningen, die zijn degene met het hoogste rendement. Dat is prima. Die C- moeten we maar afwachten hoe dat gaat. Dat ziet er ook op zich niet zo slecht uit. Maar de B- en C-leningen die leveren eigenlijk een heel degelijk rendement op. C- moeten we gaan afwachten. Maar er is tijd. Dus hier is het helemaal niet zo erg om dan te zeggen van nou, pakken wat meer risico en laat het maar lopen. Want het zijn ook wel de rentes. Als je iets minder snel gaat, moet je eens kijken wat voor rentes. 21%, 17%, 17, 16%. 23%, 22%. Dus het zijn echt forse rentes die je pakt. En als er dan maar voldoende betaald wordt, ja, dan gaat dat ook echt wel een extreem rendement opleveren. Je zag net al bruto rendement 19, zoveel procent. Nou, dat is bruto. Maar het is wel een forse start waarmee je begint. En op zich niet erg als je zoveel tijd hebt. Dus als je dan toch voor een baby bezig bent, nou, dan mag je in het begin wel wat meer risico nemen. Hier zie ik zelfs dat er een vervroegde betaling is ontvangen. Dat kan. Het is gebleken dat dat niet betrouwbaarder is. De meest betrouwbare leningen zijn mensen die gewoon keurig op tijd betalen. Ja, gewoon altijd evenveel. Degenen die te vroeg zijn net zo erg als degenen die te laat zijn. Ja, oké. Nou, dit was het kijkje in het account van mijn dochter. Het account, zoals ik had gezegd, is pas een paar maanden oud. Over een tijd wil ik eigenlijk weer samen met mijn vader gaan kijken wat het account tot dan toe heeft opgeleverd. En dan kunnen we ook meer kijken van of mensen alweer meer gaan betalen als we weer een paar maanden verder zijn. En dan kunnen we misschien ook kijken of het rendement ook al omhoog gegaan is. Wil je nou ook een account openen voor je zoon, dochter, kleinkind of voor jezelf? Want het levert natuurlijk een mooi rendement op. Kijk dan eens op www.welovethecoach.com of p2pfinance.nl. Dankjewel voor het kijken. Yes. Houdoe. Doei doei.